De kop, de stroomlip, het binnen alle bewoners van Grien. Honderdduizenden komen daar om te eten en haast 800 lezen haar aaien op dit lietse stukje land in de Waadzee. Al een eeuw zet Natuurmonumenten haar in voor het behoud van het natuurgebiedje. De orende 30 hier doggen vogelwachters daten Lutter op en Gini Kazemier dat. Zij namen de postzegel van de moon in ontvangst voordat ze op de boot stapten naar het eiland. Wij vinden het zeker een enorme eer. Ook de kunstenaar Erik van Ommen, die we ook vrij goed kennen en waarvan we dus weten dat hij ontzettend mooi werk maakt. Dus ja, wij vinden het echt een plaatje is geworden. Naast de vogels binnen de vogelwachters de jinnigste bewenners. Ze doggen er dan ook alles aan om de natuur net te versteuren. Het eiland is van de vogels en zij binnen de gast. Wij gaan daar nu voor 3,5 maand naartoe. En wat we in hoofdzaak doen is dat we monitoren de broedvogels. Dat betekent dat we de vogels die broeden, die gaan we tellen. Zodat we weten hoeveel er broeden en op welke plaatsen ze broeden. En wat we vooral ook gaan doen is kijken, heeft dat broeden ook enige zin? Dus we gaan ook kijken naar het broedsucces. En daar doen we allerlei onderzoek aan. We ringen ook vogels. En ja, daar zijn we eigenlijk de hele dagen wel zoet mee.